er een plaatsje in Maastricht, of is er een plaatsje in Maastricht, wat toevallig is. Dat is voor mij eigenlijk toch een plek die is me heilig, of dat... Ja, dan moet je even, ja, dat is, ja. Dat is toen voor, ja, eigenlijk in de oorlog hoe de toes wordt gezet. En toen voorbij Anderleeuw wordt opgevangen. Ja. En dat is nu een restaurant. Maar dat is wel leuk, dan ga ik wel eens eten. En dan wijs ik de kamer hoe de rugzakken lagen. En hoe mijn zuster slepen, hoe mijn broer slepen, mijn pa en ma en zo gaat. Maar dat is helemaal veranderd. Maar dan voel ik me wel, ja, heel gek. Niet dat ik me er gelukkig voel, maar het is wel een soort ommekeer geweest op zich van dat ik moest vertrekken. En dat was in de oorlog, moest ik vertrekken. Ik vind Maastricht, ik vind me echt in Maastricht, ik ben er ook trots op. En tot er van verloren wordt, dat is niet hoe, want ik vind dat de gemeente nu vooral kritischer is ten opzichte van de binnenstad, zo, puien handhaven en zo gaat. En als je vergelijkt met de andere steden, reclameborden, gaat subtieler. Gewoon, het product is primair, het product is belangrijk. En als je geen moderne etalage hebt, de lui komen vanzelf als goede producten uit. En dat begint zich nu te ontwikkelen. En misschien als de ontwikkeling van de stad beter wordt. Ik bedoel, en daar zien toch al voor bijvoorbeeld keramiekterreinen, ja, de architectuur daar. Ja, dat is toch al vrij een ontwikkeling. En wat ik heel leuk van de keramiek vind, de gemeente natuurlijk niet dat het zo lang doort. Dan is zo'n mens, kijk, als op een gegeven moment zo'n woonweek in 3-4 jaar tijd, dan is een soort vervreemding voor de mens in die situatie. Maar omdat het allemaal hier langs me gaat, is het toch wel een hele fijne gewaarwording dat het ja, meer geaccepteerd wordt. En dan komt ze eigenlijk tot de conclusie dat een mens in de situatie veel belangrijker is dan het project wat ze er neerzet. Maar dat evolueert nu heel langzaam, dat is wel leuk, want er zijn al cafés, vervolgen al een restaurant, bibliotheek heel al een restaurant, dus wat vind ik, dat is zo weer heel gezellig voor, ja, tot zich daar happy voelen. En dan zondags is het wel leuk, langs de Maas, die passage, dus je is ontzettend veel lui wandelen. Het zijn allemaal bouwputten en zo gaat. Nee, ik vind het toch, en een soort nieuwsgierigheid van de Maastrichtse neer natuurlijk, van wat komt er straks. Ja, besteedt de kans tot de keramiek ja, zich toch wel gaat ontwikkelen. Maar eigenlijk door dat tragen van de Maastrichten neer, tot er een planning waar in dit tijdsbestek wordt, dan is keramiek afgerond. Ik ben ontzettend blij voor dat het niet zo is. Maar nu maakt de mens op een heel organische manier gebruik van die nieuwe week. Dat is een redding voor de keramiekterrein eigenlijk. Ja, dan kreeg dus zo'n opdracht en ja, wat gaat uit te stonden met ja, de oorlog 40-44. En de Amerikanen hebben eerst week bevrijd, 14 september. En de dag daarna zijn ze dus de Maas overgetrokken en zien ze dus Maastricht gewoon bevrijden. En ja, dan gaan ze een hele studie maken. En op een gegeven moment gaan ze in ieder geval ontwerpen maken. Dan gaan ze tekeningen maken, dan gaan ze dummies maken, klein ontwerpen. En dan wil ze toch de essentie eruit holen naar aanleiding van dingen die in de Tweede Wereldoorlog gebeurd zijn. En dan komt ze tot zo gaat. En als ze hier goed oplet, zien ze dan van hey, ooit gezien dus een basisvorm, dus die 3 elementen, een soort stabiliteit. En een tussenruimte en zich losmaken ja, vanuit die basisvorm en de verwijzing naar de overkant. Dat is eigenlijk de hele filosofie wat erachter zit. En dan zien we nog bepaalde dingen die heel typerend zijn, dus het logo van het Amerikaans regiment. Die heb ik daar eigenlijk zo'n beetje ingebrand. En ja, dat is het eigenlijk. En wat hier belangrijk is natuurlijk ook een tekstplaat waar alles in het Nederlands en in het Engels verteld wordt. Daar zit ook een soort levenslijn, dus wat opkomt. En dan zo geordend is tot een ruimtelijk project.
En dat gaat weer de grond in. En hij is ook het gebeurd. En hij komt eigenlijk weer terug. En dat geldt voor Gulpen en dat geldt voor meerdere monumenten eigenlijk die ik maak. Ja, een soort accentuatie van jongens, laten we dat niet vergeten, wat gebeurd is. Lui die professioneel bezig zijn, daar moeten ze heel zuinig op zien. En dat geldt voor de literatuur en de muziek en de beeldende kunst. Waarom moeten ze er zuinig op zien? Omdat andere dingen de voorhand hebben. En in een stad met ontwikkeling en cultuur, daar moeten ze heel zuinig op zien. En dan moeten ze heel goed behandelen. En dat gebeurt in Maastricht niet. Ik vind het jammer. Ik vind carnaval is ook een culturele toestand. Maar dat is voor de meeste lui is dat belangrijk. Het is natuurlijk belangrijk. Ik vier ook wel eens carnaval. Maar er zijn ook buiten die carnaval dingen die heel belangrijk zijn. Als je een hele goede muzikus komt, Slome Miens, ja, dan is er niks in de gezetszone, eigenlijk kapot. Dat is een grootheid. Dat zien gewoon dingen boem me op. Ja, dat word ik best nedig. En Slome Miens is een van de beste violisten in deze wereld. En die komt even naar Maastricht. Maar dan is hier maar geen artikel staan. De lui moeten het ook leren, dan moesten die dingen niet forceren. Dat geldt ook voor monument. Ik bedoel, in het begin is ontzettend veel kritiek. En op een gegeven moment werd dat opgenomen. En dat vind ik heel belangrijk. En dat geldt voor de SATH en Monique van Han en ja, voor alle mogelijke dingen. De lui zijn wel heel kritisch zijn, maar niet terecht kritisch. Ja. Dat cultureel bezit, daar moest je heel zuinig op zien. En in Maastricht zien ontzettend veel die kwaliteit hebben, maar niet zich niet kunnen ontplooien. Dat zien alleen de lui die erg verbaal zien en heel mondig. Maar die geen verwantschap hebben met het werk hoe ze mee bezig zijn en die krijgen meer kans. En dan word ik niet profetisch zien als ze gaat. Maar ik heb best collega's die ontzettend veel talent hebben. Op zo'n academie, ja, dat is goed management. Vroeger wordt goed het vak geleerd. En beelden, dat kun je niet leren, dat heb je. Maar nu zien ze op de academie alleen maar beelden bezig en een soort formule. Dat is gewoon belachelijk. Ik vind beelden kun je niet leren, dat heb je. Ja, dus perspectief over niet meer en anatomie over, dat hoeft allemaal niet meer. En een goede vak leren, armatuur en wie ze klei bakken, samenstelling van klei en steensoort en hout. En dan hebben we weer de beeldhouwafdeling. Maar het is gewoon de mensen beelden bijvormen, dat is gewoon absurd. Als iemand talent heeft, dan moet er op een academie kunnen en dan wil het gewoon het vak leren. En als er vanaf gaat, kun je er voor 100% uitspuigen of voor veneten, maar niks doen, maar de tast dat beeldende aspect niet aan. Met beelden kun je niet leren. Ja. Dus dat onderwijs is ook een onderdeel van die decadentie bovenin zitten, die zeenzoek en een beetje van Amerikanisering, noem ik het soms. Hè? Ik weet dat de eerste keer dat ik hier kwam, moest ik een kamer zoeken met mijn moeder. En ik had de stad nog nooit gezien, dus wij naar het kamerbureau. En ja, dan krijg je een paar adressen en die ga je eens langs. En het is een huis in België en een studentenhuis hier in Maastricht. En alleen maar één grote puinhoop en een of andere schuur in België. Dus ik dacht van, oh nee, dit wordt een ramp. En toen hebben we uiteindelijk een advertentie in de Limburger geplaatst. En daar zijn een heleboel reacties op gekomen. En toen kwam ik dus op een dag hier in Wiek. En heb ik deze kamer gevonden. En ja, dat was heel open. Je bent heel open. Je weet nog helemaal niet wat je te wachten staat. Studie is nieuw, stad is nieuw, alles is nieuw.